Breda Nu. Je weet het meteen. We hebben hem. Breda heeft de beste binnenstad van Nederland. Afgelopen week was het juryoordeel tijdens de bekendmaking van de beste binnenstad 2017-2019 duidelijk. Breda heeft alles in huis om zich de komende jaren de beste binnenstad van Nederland te mogen noemen. Wethouder Boas Adank vertegenwoordigde Breda tijdens de uitreiking in Rotterdam. Breda, beste binnenstad van 2017 tot 2019. Was er nog een spannende strijd tussen Breda en Arnhem? Ja, als je de jury mag geloven, dan was het een hele spannende strijd. En hebben ze tot diep in de nacht vergaderd om de uitslag in ieder geval voor hunzelf te kunnen kiezen. Dus ik vond het ook heel erg spannend. Dis-moi merci, rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous au prochain règlement. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous sûrement au prochain rail. Cette fois, c'était la dernière. Ja, niet gewonnen, maar toch champagne op zilver. Ja, hoe gaat Arnhem zich de komende jaren ontwikkelen om deze prijs toch binnen te slepen? Arnhem is zich aan het ontwikkelen. Want misschien is deze prijs ook iets te vroeg voor Arnhem. Omdat er zoveel in Arnhem gebeurt. En ik denk over 2 jaar dat Arnhem een waanzinnig bruisende binnenstad heeft. En dat we dan wel een hele goede kans maken. Breda is natuurlijk een stad met een historische binnenstad. Dat kent Almere niet. Wij zijn eigenlijk echt de afgelopen jaren natuurlijk enorm gegroeid. En dat zie je in onze binnenstad terug. Ik denk dat het voor ons heel interessant is om juist van die oude binnensteden ook te leren. Om te kijken van welke elementen kunnen we daarna uit overnemen de komende jaren. Om eigenlijk in Almere nog beter te worden. Wat maakt de binnenstad van Breda volgens u unieker dan de binnensteden van andere steden? Nou, waar de jury het vooral over had, is dat wij een hele complete, volledige binnenstad hebben. Uiteraard nog wel met een aantal uitdagingen, maar dat we de afgelopen 2 jaar echt hele grote stappen hebben gezet in de samenwerking, in de verbetering van de openbare ruimte, in klimaatadaptatie, in het aanpakken van leegstand. Nou, dat zijn allemaal pluspunten waar de jury ons op beoordeeld heeft en uiteindelijk hebben we daar ook de prijs mee gewonnen. Dat vind ik een lastige. Ik denk dat Arnhem en Breda, wat ook in het juryrapport al werd gezegd, hè, heel erg veel op elkaar lijken als het gaat ook over samenwerking. Maar het verschil is dat Breda net even een stukje verder is en dat Arnhem op dit moment met een aantal dingen bezig is. Het is eigenlijk nog net even een paar dingen die goed moeten afkomen, afgerond moeten zijn, voordat Arnhem ook op het echte podium kan staan, denk ik, om de eerste prijs te pakken. Want daar ben ik wel van overtuigd. Wie mag de komende 2 jaar vol trots, neem ik aan, de titel dragen van de beste binnenstad van Nederland? De nieuwe winnaar is...